In Beeld en Geluid in Hilversum vind je het allergrootste fysieke muziekarchief van Europa. Onder de grond. En daar krijgen wij vandaag een rondleiding. Nou, daar moet ik nog even iets aan toevoegen. Want Hilversum heeft samen met Rotterdam de grootste collectie. En wat er allemaal in Rotterdam staat, dat ga je zo meteen zien. Eerst even Hilversum. Mijn naam is Rob de Bie. Ik ben werkzaam als vrijwilliger bij Beeld en Geluid. En dan met name in het archief. En waar we nu zijn, het depot, is een onderdeel van het archief. En daar hebben we er 52 van in Hilversum. Plus nog de vestiging in Den Haag, plus nog de vestiging in Rotterdam. Dus alles bij elkaar is het nog veel groter dan wat ik nu beschrijf. Het ondergrondse depot in Beeld en Geluid dus. Samen met Den Haag en Rotterdam. Maar wat vind je hier allemaal? Ja, eigenlijk vind je hier alles wat een link heeft met omroep, met film. Dus je hebt een depot waar je veel filmmateriaal vindt, maar ook apparaten om films af te draaien of op te nemen. We hebben een radiodepot, we hebben een tv-depot. Je hebt een depot over de entertainmentindustrie. Hè. Wat je hier een beetje ziet zijn dingen die te maken hebben met de entertainmentindustrie. En de entertainmentindustrie was belangrijk, want je hebt programma's nodig als je tv gaat uitzenden. We hebben ook een platenarchief, een archief met wat we het papieren archief noemen. Dus waarin dingen worden bewaard die vroeger beschrijvingen en veel informatie opleveren van hoe toen bijvoorbeeld een radio-uitzending werd gemaakt of hoe een radio werd gebouwd. Dus eigenlijk, het is heel divers. Als je kijkt naar wat wordt hier bewaard, is dat een heel breed terrein. Er wordt dus nogal wat bewaard in het archief. Maar waarom doen we dat eigenlijk? Waarom zou je alles willen bewaren? Enerzijds is het de ontwikkeling van apparatuur. Van omroepen zie je van hoe we nu naar muziek luisteren is zo totaal anders dan hoe dat 100 jaar geleden gebeurde. En het is natuurlijk heel interessant om die geschiedenis te bewaren en de verhalen van hoe dat toen gedaan werd te ondersteunen met objecten. Zodat je niet alleen een mooi object hebt, maar dat je het verhaal van wat is het, wat kan het, waarom werd het gemaakt, voor wie kon het betalen was vroeger natuurlijk heel vaak een vraag. En niet iedereen kon zich die apparatuur veroorloven. Maar het is onderdeel van de geschiedenis. En niets is mooier dan dat je over misschien 100 jaar nog kan vertellen van hoe Edison zijn allereerste geluidsopname maakte, waar we hier een replica van hebben. En zo blijven ook de verhalen in leven. Je hebt een object, er hoort een verhaal bij. En als je die twee los van elkaar hebt, weet je niet welke over 100 jaar nog te vinden zijn. Dus dat is onderdeel van wat je in het archief vindt. En waarom het er is, dat is vooral conserveren, voorlaten. De objecten is dus één ding, maar vooral het verhaal bij de objecten maakt het compleet. Van oude tv-camera's tot meneer de Uil van de Fabeltjeskrant en van My First Sony tot complete radiostudio's. Alles staat hier in Hilversum. Maar ik wil het graag even hebben over die muziekcollectie. Want hoe zit het nou met het grootste fysieke muziekarchief van Europa? Ja, nou, dit is een depot. We hebben al een ander depot gezien waar je de kleinere plaatjes hebt gezien. Hè, de 7-inch, de singles zoals dat vroeger genoemd werd. En hier zie je de grotere 12-inch en ook zelfs hele grote. Maar dit zijn allemaal plaatopnames. Gedeeltelijk als LP, maar ook als schellakplaat nog van vroeger. En daar zijn ook boxen met de oorspronkelijke opnames bijvoorbeeld van de Ramblers. Dan heb je in een blik echt wel een bijzondere collectie met platen. En daar zie je hier heel veel van. Want alleen hier al, en dan los nog even van Beeld en Geluid Muziekweb, heb je het al over 385.000 langspeelplaten. 185.000 singles. We hebben een depot bezocht waar je, ik geloof even uit mijn hoofd, 245.000 cd's hebt. Nou, als je dan nog even denkt aan het mechanisme in Rotterdam, waar de cd gebruikt wordt als uitleenvehikel. Ja, ik denk dat je allemaal richting de 1 miljoen en misschien daaroverheen gaat. Kijk,
Dat zijn pas aantallen. Ik ga ze allemaal even opnoemen, dus schrijf maar mee als je wil. In Hilversum en Rotterdam samen vind je van klein naar groot 100 Teffifon cassettes, dus een soort voorloper van de LP. 150 draadspoelen, daar zit de opname op een draadje van metaal. 2400 wasrollen, dit was één van de allereerste manieren om geluid op te nemen. 25.000 muziek-dvd's, dat zijn schijven net als cd's waar video op wordt geslagen. 30.000 magneetbanden van de omroepen, dat is de grote broer van het cassettebandje. 76.078 toerenplaten, dat was de allereerste soort grammofoonplaat. 185.000 singles op vinyl. 700.000 langspeelplaten en maar liefst 1 miljoen cd's. En die cd's die vind je vooral hier in Rotterdam bij muziekweb.nl. Een community waar muziek beleefd kan worden. Compleet, gratis en zonder reclames. Een voetbalveld vol stellingkasten. En vandaag lopen we mee met Suzanne. We zijn in Rotterdam bij de muziekcollectie van Beeld en Geluid. En je vindt hier een collectie van cd's, van LP's. En daarnaast hebben we ook nog wasrollen hier staan en 78 toeren. En de collectie cd's die wij hier hebben, die is beschikbaar voor de uitleen. Het bijzondere aan dit archief is dat wij deze collectie hebben opgebouwd sinds 1961. Deze hebben we goed gedocumenteerd en volgens hoge standaard gemetadateerd. En deze, zeker de cd-collectie, is voor het publiek beschikbaar. En dan zal je vragen, wat is dit anders dan Spotify? Het is niet commercieel gedreven. Er zit geen commercieel datamodel achter. Dus het is beschikbaar met alle informatie die we hebben. Je kan op onze website muziekweb.nl, daar kan je in gaan zoeken. Bij alle albums wordt ook tips gegeven. Er worden speciale playlists gemaakt over een thema. Je kan nieuwe dingen ontdekken. Er zijn artikelen over diverse artiesten. Er worden iedere week nog ongeveer 250 nieuwe cd's aan toegevoegd. We doen verder niks weg, dus het wordt alsmaar groter. En we krijgen af en toe ook wel eens een collectie, een bijzondere collectie die we eraan willen bewaren, die belangrijk is. Dus die wordt dan ook wel toegevoegd. Alles wat we nu hebben gezien gaat vooral over het verleden. Toen muziek nog op grote schaal werd uitgebracht op vinyl en cd. Ja, nu luisteren we vooral muziek via diensten als Spotify. Wordt die muziek dan ook nog in ons archief opgeslagen? De grote instroom die je hier ziet, ik kom toch bij de omroepen vandaan en bedrijven die hebben gezegd, wil je data die wij hebben opslaan? Dat kan natuurlijk. Maar of er afspraken zijn met Spotify, en de reden om het te doen is natuurlijk niet heel groot, niet urgent. Want Spotify heeft zijn eigen infrastructuur waar digitale muziek te vinden is. En reken erop dat ook zij een schaduwsite hebben ergens. Dat als er ergens niets is, dat ze overschakelen en dat je via een andere route aan die informatie komt. Het kan zelfs zo zijn dat zij een gedistribueerd model hebben. Dus dat het niet één serverinfrastructuur is, maar dat het sowieso al verspreid is over meerdere. En dan kun je ook een load balancing gaan doen en dat soort dingen. Ik ben geen ICT-man, maar de noodzaak om digitale informatie van een service provider, hè, want dat is het dan, op te slaan, die zal niet zo groot zijn, want ze hebben hun eigen infrastructuur. Je hebt dus gezien dat hier in Beeld en Geluid in Hilversum, samen met Rotterdam, Den Haag en nog een locatie in Scheveningen, dat er een enorme collectie ligt op het gebied van muziek, televisie, film, papier en nog veel meer van dat. En je kunt het zelf ook bezoeken. Als je hier naar Hilversum komt, naar Beeld en Geluid, kun je onder andere van Rob een rondleiding krijgen. Check weetjedatokweer.nl voor meer informatie. Bedankt voor het kijken. Je kunt trouwens ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt daar ook voor. Ik zie je heel graag in de volgende.